Gemeenteraadsverkiezingen 2026. Bijna 600 kandidaten. ZVL kiest en vraagt zich af: wie is de mens achter de kandidaat? Dit uur Audrey Beck, nummer 18 op de lijst van Algemeen Belang Groot-Hulst. Nou, de vraag die van de meesten stellen, omschrijf jezelf eens. Waar woont je huis en hoe ben je groter gegroeid? Mijn huis woont in Hulst. Ik ben geboren en getogen in Hulst. Echte Hulstenaar in hart en nieren. Ik ben nagelstiliste. Ik heb een klein tuinhuisje achter in de tuin staan waar ik mijn klantjes ontvang. Mm-hmm. Ben mantelzorger geweest. Ik heb een tijd voor mijn vader gezorgd. Mijn moeder ook uiteraard. Mm-hmm. Maar dus dat ben ik eigenlijk een klein beetje. Ik heb een hele leuke zoon van 15. Kijk fantastische man. Dus, het is huisje, boompje, beestje. Huisje, boompje, beestje, inderdaad. En de dingen die er qua verantwoordelijkheid bij horen. Absoluut, zeker. Die horen er ook bij. Goed. Je zegt, je hebt een nagelstudio, heb je. Ja. Ik vind het altijd zo'n mooi woord eigenlijk, ondernemerschap. Dus je bent ondernemer tot op zekere hoogte. Wat leert dat jou als je dat vertaalt naar bijvoorbeeld politiek of zo? Luisteren naar mensen? Ik noem vooral luisteren inderdaad naar mensen, omgaan met mensen. Is bij jou net als bij de kapper, dat er een verhaaltje is? Absoluut, ja zeker. Ja, je krijgt gewoon heel veel verhalen van de mensen te horen. Die geven ook hun problemen aan en daar luister je dan naar. Daar probeer je op te reflecteren. Als jij natuurlijk politiek actief wil zijn, je staat 18 op de lijst. Dat, normaal gesproken zonder voorkeurstemmen kom je niet in de raad, zal ik maar zeggen. Nee, klopt. Dat is ook een bewuste keus. Of niet? Ja, nou, er is door de bekende garde van onze partij zijn wij gewoon allemaal ingedeeld. Dat bedoel je positief, hè? De bekende garde. Ja, zeker. Dus absoluut. Ja, nee, maar de collega's die hebben daar gewoon naar gekeken en die hebben gewoon tactisch ingezet waar ze zelf de mensen denken dan ze op de juiste plaats staan. Mm-hmm. Dus ja, aan de hand daarvan. En ik ben uiteraard ook een van de nieuwkomers. Dus kun je niet verwachten dat je bovenaan staat, uiteraard. Dat is logisch. Je bent je omschrijft jezelf, hoor ik verzin het niet, een mannetje van alles. Dat doe je op LinkedIn blijkbaar. Waarom is dat een passende omschrijving? Heeft dat te maken... mannetje van alles, ja, dat heeft eigenlijk wel... dat komt eigenlijk wel een beetje door mijn vader. En ook mijn moeder uiteraard. Ik ben altijd geleerd om perfect zelfstandig te zijn door mijn vader. En perfect zelfstandig? Perfect zelfstandig. Oei. Om altijd te proberen om zo min mogelijk afhankelijk te zijn van anderen. Manier, dus stel, je staat aan de kant van de weg, je hebt een platte band. Wat ga je doen? Mijn vader heeft me dan altijd geleerd of je fixt je band, of je kijkt wat je eraan kan doen en je zorgt voor een oplossing. Ja, die laatste is algemeen natuurlijk. Want dat is een probleem. Maar, wat doe jij dan? Ik heb een kit achter in mijn auto liggen. Ja? En dan probeer ik mijn band zelf te fixen. En als dat niet lukt? En als dat niet lukt, dan pas komt de ANWB aan bod. Of mijn man. Ja, ik hoor het zeggen. Dan bel ik mijn man inderdaad. Dat is de eerste. Dus die komt dan helpen. Voor jouw partij, voor Algemeen Belang Groot-Hulst, wat is het belang dat ze jou in de lijst hebben staan? Ik wil me graag inzetten voor de commissie Ruimte. Ik vind het heel belangrijk dat er... wat doet hij? Voornamelijk, wat doet hij eigenlijk? Bijvoorbeeld wat we... Woningbouw? Woningbouw, onder andere inderdaad. Wegen valt daaronder. Straatverlichting, parkeren. Ja, ruimtes. Dus we hebben ook nu in de raad besproken, mijn collega's, dat daar flexwoningen worden gebouwd in Klingen op de Woestijnenstraat. Mm-hmm. Daar is een akkoord door gegeven. Dus dat is wel heel mooi, want dan kunnen daar bijvoorbeeld senioren naar doorstromen om zo weer woningen vrij te krijgen voor de jeugd. Dat is iets waar jij binnen de partij ook in gehoord wordt? Een zegje? Ik kan meepraten. Ja, iedereen heeft sowieso een zegje bij ons in de partij. Allemaal. Dat is wel fijn, hè? Dat je niet enkel op de lijst staat. Nee. En toedeledokie, dat is niet de bedoeling. Je mag natuurlijk absoluut allemaal je inbreng geven. Dat zul je zelf ook niet willen. Nee, daarvoor sluit je niet aan bij een partij. Precies. Natuurlijk. Nee, want dat is zeker als je niet verkiesbaar bent, dan is het toch heel belangrijk dat je er toch op staat. Absoluut. Sinds vorig jaar zit je eigenlijk nog vorig jaar december in de politiek eigenlijk? Ja, nog maar 3 maanden inderdaad, nog maar heel kort. Ja. Ben je daar nou voor gevraagd? Of, want ik heb hier staan een Facebookbericht over lantaarnpalen. Ja, klopt. Is dat de aanleiding? Dat is eigenlijk de aanleiding. Dat ze jou opmerkten of zo? Ik had een post geplaatst op Facebook. Mm-hmm. Dat bij mijn ouderlijk thuis op de parking brandt al heel lang maar de helft van de verlichting. Of eigenlijk nog minder. Dus ik had daar een post van gemaakt dat het heel jammer was dat je niet gehoord werd. Meerdere malen telefoontjes gepleegd en zo. En toen werd ik door de wethouder Gino de Pauwwerk gebeld.
En hele uitleg gedaan. En nou ja, zodoende kwam eigenlijk het balletje aan het rollen. En dan heeft hij gevraagd of ik een keer wou komen kijken. En of ik er een keer bij wou komen zitten. En vond ik eigenlijk wel heel interessant. En je komt toch hele andere dingen tegen dan dat je in dagelijks leven tegenkomt uiteraard. Dus je hoort hele andere dingen. Je ziet hele andere dingen. Je ziet hoe het er echt in zijn werking aan toe gaat. Want je kunt altijd wel een mening over iets hebben. Maar ja, kun je niet over meespreken totdat je het meekrijgt in het echt. We moeten veranderen in Hulst. Ik vind dat er meer flexwoningen moeten komen. Dus daar zijn ze ook heel goed mee bezig. Dus ruimteverhaal zit je, heb je gezegd. Ja, ik vind de commissieruimte gewoon heel interessant. Dat is wel een speerpunt, zoals dat dan heet. Dat is wel een speerpunt, allemaal jargon, inderdaad. Een speerpunt, hè? Ja, zeker. Zo bij de Indianen zitten. Ik vind het ook heel belangrijk dat de jeugd in regio Zeeuws-Vlaanderen, regio Hulst, kan blijven. Ja. Dat er werkgelegenheid ook blijft. Want je merkt natuurlijk, doordat er ook kleinere basisschoolgroepjes komen, dat er gewoon heel veel jeugd stiekem toch uit Hulst verdwijnt en uit de gemeente. En dan die ook niet meer terugkeren. Ja, dat is opleidingsmogelijkheden worden hier ook veel minder. Dus dat is gewoon heel jammer. Kom een campus in Terneuzen. Dat is fantastisch. Ja. Denk jij Hulst of denk jij Zeeuws-Vlaams? Ik denk absoluut wel Hulst, maar ook wel Zeeuws-Vlaams. Dus het is wel beide eigenlijk. Ze zijn toch ook tot elkaar veroordeeld, zeggen ze wel. Dat klinkt altijd negatief, maar je moet het toch ook samen doen natuurlijk. Ja, we zijn gewoon Zeeuws-Vlaanderen en je hebt gewoon 3 gemeentes. En je moet het gewoon met heel je stukje Zeeuws-Vlaanderen moet je het toch doen. Ja. Ik ga jou veel plezier wensen met de verkiezingen. Dank je als wel. je de borden ophangt, wel weghalen op tijd. Hè? Ja, zeker. Dat we daar geen geneuzel over krijgen. Nee. Ik vond dat een goeie, want soms zie je maanden later die ze nog hangen. Denk ik, dat is niet goed. Nee, dat gaan we niet doen. Hoor. Nee. Ik heb samen met mijn collega Erik van Gassen, we zijn samen 2 nieuwkomers, hebben we een heel leuke bord opgehangen. Of eigenlijk een grote banner. En daar houden we ook echt heel erg rekening mee dat we die gewoon op tijd verwijderen. Kijk, dus, dat is goed. Dat is goed. Ik vond het leuk dat sowieso je er was. Allemaal. Ja. Ik vond het leuk dat je er was bij ons. Ja, Ik wens je heel veel plezier in de verkiezingsstrijd. Ja. En wie weet spreken we elkaar nog eens. Of een van ons 18 maart zijn we erbij.